huis. Dit is mijn straat. Dit is mijn buurt. Dit is mijn stad. Mijn stad is mijn hart. Terwijl je daar altijd al woonde. Te duur, de huur. Mijn hart is versteend. En toen kwamen ze in opstand tegen dit nieuwe Veenlijn. Want ze vonden dat de stad van iedereen moest zijn. En niet alleen maar van de self-made rich people. Ze kwamen sociale bewegingen. Mensen gingen de straat op om hun stem te laten horen. En om te praten met de mensen van de gemeente. Regenachtige dinsdagmiddag in 1964 bedacht die onderzoekster Huff een woord voor deze hele toestand. Gentrification. Mijn hart is versteend. Jij kijkt, jij kijkt, jij koopt, jij koopt, jij sloopt. Wie ben jij? Wij zien, wij gaan, wij staan nergens. Waar zijn mijn boys? Waar zijn mijn toys? Waar is mijn geur? Deze geur herken ik niet. Dit is niet mijn geur. Geen verbinding, geen contact, stopcontact. Wie is deze man? Hij woont ook hier, maar flex, niet flex van flexie. Flex constructie, dit is destructie, we zijn destructie. Waar is die man? Te vaak verhuisd, te vaak gezeikt. Geen job, geen thuis, geen vrouw, geen kind. Weg! Weg van hier. Een andere kamer, een ander huis, een andere straat, een andere buurt, een andere guur. Misschien een andere stad. Wie zijn deze mensen? Stopcontact, dat is een dunne draad. Knip, knip, klop, klop, verbinding, kortsluiting. Niemand is thuis. Niemand is thuis. توحد مكين توحد مكين توحد مكين توحد مكين Dames en heren, ik ben dus een van de weinige gelukkigen geweest die in het centrum van Amsterdam heeft gewoond. Ja, ja. Als je op Google Maps een spel zou plaatsen, dan zou je zo midden in het oog van de orkaan steken. De straat waar ik mijn adolescentie heb doorgefeest, is genaamd de Heilige. Een eeuwenlang geleden kroop hier de Heilige door deze straat, omdat ze het orakel van Amsterdam op de Kalverstraat gingen vermoorden. Nou, geloof me, ik en mijn huisgenoten waren geen heiligen. We waren 7 losgeslagen twintigers die menigmaal vanuit de bloemenbar of de Disco Dolly ook kruipend naar huis konden. Vergezeld met een mannelijk of vrouwelijk vlees binnengelokt met een openingszin. Nee, ik woon hierboven. Dat was echt een gekke huis. Met de muren bruin van de sigaretten, de lekkage, schimmel. Maar man, de huur. Oh man, 290 euro. Wat? Ja, dus logisch dat onze huisbazin onze ruit wilde hebben, want ze wilden het renoveren voor 2 peperdure appartementen. Dus de beste rijtje kon. Ze sloot even het water. De reparaties die werden nooit uitgevoerd. En er kwam een verbouwing aan. En ik kan me nog heel goed herinneren. Ja, hallo. Ja, we gaan een grote verbouwing doen. En wat het is tijd, er is iets anders, er is iets nieuws. En jij moet ook een keer door met je leven. Ja, ze vond het tijd voor een ander verhaal. En de Intertoys werd vervangen voor Another Stories. Dat is een hele grote winkel met een hele grote voorgevel, waardoor onze voordeur letterlijk naar een andere straat verplaatst moest worden. Nou, na een jaar stofhappen en bouwlawaai waren we nu op papier ook geen heiligen. En ondertussen raasde orkaan Amsterdam door. En het werd stiller in ons huis. We waren nu nog maar met z'n 4 over. De huisbezitter kreeg haar zin. En het uitkomen gonsde door het huis. En dat kon wel 30.000 euro van mijn tekst. Heb je dat gekregen? Nou, nee. Nee, ik ben verliefd. Ja, ik ben verliefd en ik... Chris. Ja, de liefde die trok mij uit deze orkaan en gaf mij een mooi appartementje in de Baarsjes. Auto voor de deur, samenwonen, gewoon echt next level. Maar ik vraag me nu ook af... ons verhaal hier wel verder kan gaan. Nou, het voelt soms wel alsof deze storm pas kan gaan liggen als we allemaal door deze orkaan uit de stad zijn geslingerd.
Ja, van wie is de stad dan? Ook al woon je nergens, iedereen slaapt ergens, ook al slaap je niet. Iedereen woont ergens, ook al woon je nergens, iedereen slaapt ergens, ook al slaap je niet. Waar wonen al die mensen? Is er iemand met een kamer vrij? Heeft er iemand een kamer voor mij? Die meneer daar met die fiets. Misschien weet hij wel iets. Hij weet niks. Misschien ergens op een zolderkamertje? Nee, ik heb een kamertje. Iedereen woont ergens, ook al.